Vandaag vertel ik u wat over lavendel. Lavendel is een plant die de hele zomer bloeit. Plus, lavendel heeft een mooie grijze bladkleur, dus heeft diverse tijden van het jaar bepaalde waardes. Lavendel snoei je normaal in het najaar af tot ongeveer 30, 40 centimeter, zodat de dode knoppen eruit zijn. In het voorjaar snoei de lavendel terug tot ongeveer 10 à 20 centimeter, afhankelijk van wat je met de lavendel wilt. Laat je de lavendel helemaal hoger groeien, dan is het een nadeel dat het verhoudt en moeilijker te snoeien is. Tevens houdt lavendel van schrale grond, dus zorg ervoor dat je niet een te natte grond hebt staan en dat je dus veel kalkrijke grond hebt, waardoor lavendel volop groeit. Ik zal hier een klein stukje voor doen hoe je de lavendel in het najaar snoeit. Je ziet dat de lavendel snoeit ongeveer 30, 40 centimeter. In de winter vriest hij iets in. In het voorjaar knip je hem verder terug. Bemest je met kalk of een klein beetje organische meststof. En de lavendel groeit volop de hele zomer weer door. Heeft u nog vragen over het snoeien of het bemesten van lavendel? Dan beantwoord ik deze graag via de Facebook of via de site.